Het is haast net voor te stellen. Maar duizenden mensen volgen in een grote hal in Lyon de verjochtings van 24 landen die het eten sieren matten. Dit is de culinaire crème de la crème. En de spanning bij het Nederlandse team, dat haast voor Slijn uit Friesen besteedt, wint dan net aardig op. Zenuwen beginnen te komen. Het zijn nu dat voor mij, ik voel het gewoon ook in de buik, dat het begint te kriebelen. Zodra het startsein er is van we kunnen beginnen, dan geloof ik er ook wel in. Dan is het ook goed. De ouders van de Wolvergeerster chefkok Jan Smink volgen de prestaties van haar zoon van de tribune aan. Heid Smink, dit is het, hè? Dit is het moment. Ja, zeker. Dat hebben we eruit gekeken natuurlijk. Hè. En nou ja, we moeten zien wat hij er van afbrengt. En, ja, het is natuurlijk even een pad met hobbels geweest natuurlijk, met de blessure van Las. Maar ik denk dat ze het toch ja, op een goede manier opgelost hebben. Dus we moeten zien wat het wordt. Een jury beoordeelt het alle gejochten. In een van de jongen wordt de uitslag bekend en Matt Blieken uit Nederland voor een verrassing zwaar gekend.